Wie worden de gevolgen voor dich? Ik ga hier uitval aan mijn, heb ik nog aan mijn rechterbeen en uitval aan mijn rechterhand en een beetje afasie. De stem, het volume is niet meer wat het geweest is. Dag kerel. When will I be famous? Jazeker. Ja, binnenkort. Op Roermond TV komt hij. BL1 zelfs, de hele provincie Hoe gaat die laat, door. want ik kies er zeker in. Ja, dat zal ergens nog de zomervakantie zien. Dan heb ik het niet aan de televisie. Haida. Ja, Dat is Gerard. dat zien de vaste maatjes. Die komen binnen dagelijks even aan, joh. En ook heel veel buurman en buurvrouwen, zeg maar. Die komen ook altijd even aan. Is het een leuke buurt? Heel leuk. Ja? Ja, geweldig. Ja. Ik zou ook niet meer weg willen, hoor niet. Nou ja, ik denk altijd, als we hier zien, het is een voorrecht om hier te mogen wonen. Er woont hier in de stad, maar ook net erbuiten. Het buikje van de bed overal. Is dit nou de voorstad? De voorstad, Ja, ja. de voorstad, Sint-Jacob, hè? Sint-Jacob, ja, dat klopt, ja. Mag ik dit zeggen? Ruud ben ik toch. Ruud, Ik heb je nog niet voorgesteld. Ruud, wat zich waar de naam vanaf komt? Dat heeft te maken met de pelgrim, zag ik. Ja. Jacobus. Ja. Ah, Met Fienen weet ik er even niet van. dat is grappig dat ze dat zegt, want ik word laatst aan in Keulen Ja. en dan nemen ze, hè, want ik ben een horecaman, hè, dan nemen ze een ober en een keubus. En toen, ik dacht eerst kobus naar keubus. En toen heb ik nog gevraagd waar het vanaf komt. Ja. En dat heeft dus te maken met dat heel lang geleden pelgrims, die gingen dan in Keulen oberen een wat beter verdienen. En die worden dus ook op de Jacobusroute, en door is het verbasterd, hebben ze die uiteindelijk keubus Ja, genoemd. grappig. Dus dit had ook met de pelgrimage te doen. Ja, dat klopt, ja. Weer wat geleerd. Ja. Geen je ook jongens, of is geen dat? Oh. Maar wie lang heeft ze uiteindelijk moeten revalideren? 6 weken in Hoensbroek. Ben je Adeland? Holland, ja. Ja. Ja, Michel heeft er toen 4 maanden gelegen. Op dezelfde afdeling gelegen als Michel. Dat was ook weer heel dubbel. Ja, soms denk je Ja, weet ik hè? zelf van wat gebeurt er allemaal in mijn leven. Ja, dat waren ook zo, ja. Michel was net overleden, dus echt de tijd om te rouwen eigenlijk niet. Want ik moest ook aan mezelf denken. Nou, ik moest ook er bovenop komen natuurlijk. Maar ook heel dubbel was dat. Hebben ze dich goed verzorgd, begeleid? Geweldig. En ook mijn familie en ook mijn schoonzus, mijn schoonmoeder, allemaal. Mijn ouders. Ik heb geen klagen gehad wat dat betreft. Ik huur altijd heel veel goede dingen over Van de land. die plek. Ja, Ja. klopt. Is ook geweldig. Best ik wel een doorzetter? Absoluut. Ja? Zeker. Ik ga zo niet gaan klagen. Nou, als ik dit zie, dan denk ik bij mezelf, hij is een ventilatorke bezig. Hij zit hier de hele dag, hij heeft boterhammetjes. Dus hoeft niet van naar. Ja, maar is dit op die manier geneten van het leven? Absoluut, ja. Zeker. Ik ben met weinig tevreden, Bas. Dus het glaas is bij eerder half vol dan half leeg? Ja, absoluut. En de andere helft was ook lekker. Ja, zeker weten. Komt ze nog wel eens op de plekken waar ze gewerkt is? Ja, regelmatig. Alleen dat is... De eerste plaats heb ik 30 jaar gewerkt. Dat is voor het Hotel Roermond. Aha. Vroeger werd dat Hotel de La Station. Maar dus, ik heb er gewerkt totdat het afgebroken is geworden. Dus ik kom niet meer echt op dezelfde. Nee, want dat is er niet meer. Nee, het is toen een ander hotel, maar ik kom er wel nog. Een kerstmis gaan we altijd door daten met de familie. Oh, leuk. Ja, Want die schoonmoeder, is die er nog? die is 94, die is er nog, ja. Woont die in de buurt? Nee, ze. Zussen ze regelmatig? Niet zo heel veel meer, nee. Is ze nog wel goed eraan? Ze is in januari, nou, ze is ook net als mijn eigen, maar ook vergeetachtig aan het werden. Dat is wel jammer. En die schoonzus? Die woont in Blerik. De zus van Michel. De zus van Michel, ja. Ja. Michel waren toen met 4 kinderen. Dus dat wordt eigenlijk een Blierikse. Nee, Michel is van Halen. Van Halen. Van Halen, ja. Ja, het komt te worden. Hoi Maurice. Maar niet sturen. Dat dadelijk wel. Oh. Jezus. Heeft ze nog
Heb je nog wensen in het leven? Wensen, ja. Mijn grootste wens is dat mijn papa en mama nog zo lang mogelijk samen mogen zijn. Ze zijn nog allebei al 87. Mijn papa is slechter been op het moment. Hij heeft heel erg pijn in zijn rug. Hij is dan met de pijnbestrijdingen lopen en zo, maar wil allemaal niet zo vlot. Ja, mama is dan hoe noemt ze dat? Het geheugenverlies. Ja, ze doen dan nog alles samen, hebben nog geen hulp nu aan die vader en huis. En ik hoop dat dat ook zo lang mogelijk moet blijven. Ja. Dat is mijn wens. Woon is nog in Maasbracht? In Maasbracht, ja. Oké. Want wie oud is dit, Ruud? Ik ben 59. Wie ging dat toen met die coming out? Wanneer, laat ik zo zeggen, wanneer wist ik dat zo humor was? Oh, dat is toch al heel vroeg. Ik denk toch al een jaar of 14 maar zag ik dat wist. Nee, even goed vriendinnetjes gehad natuurlijk, hè, maar op een gegeven moment, ja, dat knaagt dat aardig, hè, want ja, thuis zichzelf voor de gek, maar ook dat meisje voor de gek, hè. Ja. En ik weet nog goed wie ik toes kwam en ik denk nog eens als eerste toes vertellen, hè. Die had wat mijn pap zei. Oh, dat dacht ik wel. En mijn mam, oh, dat gaat nog wel leuver. Oh god. Maar dat is allemaal goed gekomen. Ja? Ja. Ja, want dan kreeg ze twee enorm verschillende uitspraken van die elders. Ja, maar dat kun je ook, ja, die vloep dat misschien goed omdat ze vervallen was zo met, hè. Ja, Dat denk ik dat meer speelt, hoor. dus het heeft niet zo lang geduurd voordat ze het allebei accepteerden. Ja, pap sowieso gelijk, hè. Dat ging er al van hoe het zei. En dan praten we over Joren, Toen was ik 23. Dat is, eind jaren 80, ja, zeg het. Dus ik ben van 67. ja, begin jaren 90. Ja, Ja, rond die- begin- ja, begin- ja. Eind 80, begin 90 is dat geweest, ja. Klopt. Dus die coming out is redelijk rimpelloos verlopen. Ja. Moet ik dat zo zeggen? Ja, in mijn bak waren ik ook echt niet de enige. Dat was dus nog wel meer jongens. En had ze dan ook een plek waar ze zichzelf kon zien? Ik koos me overal mezelf zijn, gelukkig. Ja, Maasbracht is natuurlijk wel al een smeltkroes van culturen door de binnenvaartgeschiedenis. Ik heb toch een geweldige jeugd gehad. Echt heel fijn al in mijn zwak. Ja. Nou, ik moet die mevrouw nog het metgeven. Oh ja, Wat gaat voor dich? Toch kijk eens aan. god, je cadeautjes uitwisselen. Ja, soms deurt ze dat, hè. Oh, Maar niet voor allemaal. nee. Is dit een dagelijks ritueel? Misschien vanavond ook. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Merci. Dankjewel. Is dat een goede ruil? Ietsjes voor prikkels? Chips? Jazeker. Ja, ietsjes voor chips. Zeker, ja. Wat wel een keer, hè. Zeker, absoluut. Amuseer dich. Fijne dag. Met de chips. Ik heb hier een bekende supermarkt online besteld. Ja? En er waren drie van die dingen kreeg ze korting. Nee, ik heb het fout ingevuld. Wie de bestelling kwam, hij heeft 9 van die dingen in de boodschap. Ik denk dat geest ze me delen. En mag je koos elkaar wel al? Voor de Dat is de woont bij mij. Woont bij mij, Marita. Ja, woont toch niet op hetzelfde adres? Nee. Buurvrouw of zo? Ja, Hetzelfde complex. Etage hoger, ja. Goh, wat leuk. Smaakt het niet op. Ja. Zo'n gesmelten. Precies. Gewoon die gang. En Marita weet precies wat ik lekker vindt, volgens mij. Ja, dat vind ik heerlijk. Chocolade. Yes. Ja, laat het ik smaken. Ja, zeker. Als het nou geen lekker weer is, Ruud, Ja. wat doet zich dan? Heeft ze dan een ander plekje? Ja, daar zit ik toch wel toe. Daar zit ik toch wel binnen, ja. Ja, omdat ik ook graag beperkt ben met mijn gehoor, zeg maar. Ja, en ik ga dan regelmatig een paar maanden meer met de omnibus. Dat is wel fijn dat ik toch met kan reizen. Dat is toch wel hoe het komt. En, oh wacht. Deze zit vast, de voet. En neemt ze die mee met die... Deze neem ik met, joh. Want hij wordt bijvoorbeeld zo'n. Oké. Dat heeft mijn broer vastgemaakt voor mij. Ja, fantastisch. Ja. De onderste stek daar past precies hierin. Want normaal de wangerstek in moet. En daar gaat in de hoes. En daar hang ik weer op mijn nek. Kijk. Gewoon zo, zeg maar. Oh, en de hoofd maar 50 meter of zo. Ja, je veel, joh. Ja.
Dan heb ik nog één vraag, Ja. Ruud. En dat is, dus, ik zit er de hele tijd naar dat ding te kijken. Is dat voor de ruk te kratsen of voor is dat voor? Een ruggenkratser, ja. Serieus? Ja. Ik ben van alle gemakken voorzien. En ik heb nog het bij me. Als het nu echt te warm wordt en ik heb zweet heen of zo, Ja? dan pak ik hier dit tuutje. Die ga ik in dooien. Och, die kreeg ze vroeger in het vleegtuig. Of bij de Chinees nog te eten. Maar weet waar die ook lekker voor zijn? Nou, Als het warm is om die stommen door de nek te wrijven. let op. Mensen, dit is geen aflevering van Wondere Wereld met Griet die te leer. Maar dit... Oh, dit kreeg ik vandaag. Eerst even door de nek wrijven, dat is lekker. We moeten het zo aangenaam mogelijk maken. Hè? Ja,